zeg, als jij zulke rare dingen zegt, zeg ik op mijn beurt wat ik allemaal weet. Zeg ze, nou, zeg ze, ik zou niet zo'n grote mond hebben als ik jou was. Want ik weet nog wel meer te zeggen over jou dan jij over mij. En als ik eenmaal zeg wat ik te zeggen heb, zul je eens zien hoe gauw jij je bek houdt. Ik zeg, zeg, loeder dat je bent, dat jij zulke dingen tegen mij durft te zeggen. Ze zegt, nou, zegt ze, als ik wat te zeggen heb, dan zeg ik het tenminste gewoon recht in je gezicht. En ik zeg het niet achter je rug, zoals andere mensen die ik ken. Ik zeg, zeg, wie bedoel je daarmee? Nou, zegt ze, ik hoef niet te wijzen, want die persoon staat recht tegenover me. Ik had een adem en ik wilde met mijn bek voor tanden staan. Dus ik zeg, nou, zeg, dat neem je terug, zelfs de kreet dat je bent. Ze zegt, nou, zegt ze, ik neem niks terug. Ik snap niet dat ik ooit heb gezegd dat ik het leuk vond, want ik moet toen helemaal op mijn achterhoofd zijn gevallen. Nou, zeg ik, zeg, dat is precies wat ze over jou zeggen, dat je op je achterhoofd bent gevallen. Ach, wijf, stik toch, zegt ze. Nou, dat moet ze niet tegen mij zeggen, hè, want dan zeg ik hardop staat en dat heb ik toen gezegd. Ik bedoel, als ze zulke dingen over je zeggen, dan moet je er wat van zeggen, want anders lopen ze het vast over je heen. Ja, dat is toch zo?